Raad de programma. Marlijne? Ja, wat vind je? Moet jij niet naar de lapper zo, want ja. Nee, het is kapper. En ik ga morgen. Ja, dat zei ik toch zo. En moeten wij niet naar de volle zo voor boodschappen te doen? Naar de volle om boodschappen te doen. Ja, dat zei ik toch zo. Ja, dat is waar. Ik ga je bellen. En als je moet bellen, dan moet je met de telefoon doen, hè. De telefoon, Bobbytje. Ja, dat zei ik toch zo. Ah, de bolle. Ja, het is Marlijne hier. Marlijne, ook zo'n beetje met mij en zo. Ja, en ook met Bobbytje. Ja, ik bel even voor mijn boodschappen. Ja, ik moet 2 pakken eieren, 1 liter melk, doe maar een paar koekjes ook. Ja. En Bobbytje, moet jij nog iets hebben? En ben jij een beetje lattenvoer zo. Ja, en kattenvoer voor Bobbytje. Goed, kom jij dat brengen? Oké, tot straks. Dag. Dag. De volle komt de boodschappen stilletjes brengen. Ik ga nu even naar de wc en roep mij als de bolle er is, hè? Oké? Oké, Marlijntje. Oké. Ik wil dat Marlijntje niet zo lang wegblijft, want als de volle aanbelt en ik kan de deur niet open doen, hè. En wat moet ik nu doen? Ik weet het niet meer. Ik weet het niet meer zo.